10 jaar geëist tegen moeder in misbruikzaak. Het is donderdag 17 juni. Dit is Zeeland Nu. Emotionele verklaringen tijdens zitting. Geen coronapakken meer bij Zorgzaam. En Roompot neemt landbouwparken over. Goedenavond. Een 44-jarige moeder uit Terneuzen moet 10 jaar de cel in als het aan het Openbaar Ministerie ligt. De vrouw zou haar 2 dochters jarenlang seksueel hebben laten misbruiken door haar vriend en door andere mannen. Bij de rechtbank in Middelburg is Mercy Kamermans. Mercy, jij hebt de zitting gevolgd. Een heftige zaak, 10 jaar cel geëist. Wat zei de officier van justitie erover? Ja, de officier van justitie vindt dat er voldoende wettig en overtuigend bewijs is voor de 10 zedenmisdrijven waarvan de vrouw verdacht wordt. Dat zij zelf geen misbruik pleegde met haar eigen dochters, dat doet er eigenlijk niet zo heel veel toe. Want ze werkte er wel echt actief aan mee. Haar rol was onmisbaar, zegt het OM. En in plaats van haar dochters te beschermen, heeft ze dat dus niet gedaan. We hebben nog even op een rijtje gezet hoe dat misbruik nou in zijn werk ging. 11 jaar lang worden 2 zusjes veelvuldig seksueel misbruikt. De oudste dochter is 8 als het misbruik begint, haar zusje 10. De vriend van hun moeder vergrijpt zich het meest aan de meisjes. Deze 48-jarige man uit Aardenburg is hiervoor in december veroordeeld tot 8 jaar celstraf en tbs met dwangverpleging. In plaats van haar kinderen te beschermen zou de moeder van de meisjes actief hebben meegewerkt aan het misbruik. Zo blijkt uit de vele onderschepte chatgesprekken tussen het stel. Zo schrijft de vrouw op een gegeven moment aan de man: zo'n unieke relatie krijg je nooit meer. Je hebt een moeder met 2 dochters. Waarop hij antwoordt: ja, geweldig dat je zo ruimdenkend bent. Ook zou uit de chatgesprekken blijken dat het stel actief bezig was om vriendinnetjes van de dochters te laten logeren bij hen thuis en probeerde de vrouw pleegmoeder te worden. Allemaal met maar 1 doel, volgens het Openbaar Ministerie. Ja, Mercy, er werden door een van de dochters en een vriendin van haar die ook misbruikt werd verklaringen voorgelezen. Hoe was dat? Ik vond het echt heel indrukwekkend. Beiden deden dat heel krachtig en zonder omhaal van woorden. Je bent nooit een moeder geweest voor mij en je hebt nooit je eigen kinderen in bescherming genomen terwijl er genoeg kans was. Je hebt gewoon van mijn 8e tot mijn 14e toe zitten kijken hoe ik misbruikt werd door niet alleen Pascal, maar ook andere mannen. Ik weet nog hoe je mij probeerde over te halen een pilletje te nemen. Vaak nam ik het nep in. Maar daarna vroeg je nog of ik siroop wilde en dan zei ik dat het raar smaakte en dan moest ik het toch opdrinken. Maar nu weet ik wat erin zat. GHB. 1 druppeltje te veel en ik was nooit meer wakker geworden. Ik vraag me tot de dag van vandaag af wat je met mijn lichaam gedaan zou hebben als ik er niet meer was geweest. Waarom gaf je mij mee aan Pascal? Waarom ging je daar zelf niet liggen als een hoer? Niks was genoeg voor jullie, want jullie misbruikten zelfs vriendinnetjes van mij. Je noemt jezelf wel een moeder, maar die eerdernaam verdien je niet. Wat je bent, zijn geen woorden voor. Je zei vroeger ook altijd dat je misbruikt was door je vader. Hoe durf je dit dan nog eens aan te doen bij je eigen dochters? Wie denk je wel niet wie jij bent? Waarom deed je ons en anderen dit aan? Waarom? Was het allemaal wel waard? Ben je nog steeds zo trots met die rotgrijns op je gezicht? Onze toekomst is verkloot. Ik kan niet meer naar school een opleiding af te maken, werken zoals een normale persoon. Telkens bang van mensen, jarenlange therapie, mentaal helemaal naar de kloten. Vaste klant bij crisisdienst, zelfs al een aantal zelfmoordpogingen gedaan door jij en wat Pascal hebben aangericht. Ja, hoe reageerde de verdachte hierop? Ja, de dochter die vroeg vooraf aan haar moeder: wil je me aankijken als ik mijn slachtofferverklaring voorlees? Maar daar reageerde ze niet op en ze keek haar dochter dus ook niet aan. Maar dat het toch wel enige indruk heeft gemaakt blijkt uit het feit dat ze toch wat tranen moest wegvegen na het lezen van die verklaringen. Ja, en werd vandaag nou duidelijk waarom de verdachte dit deed? Ja, dat blijft een beetje lastig. De verdachte heeft bij de politie verklaard dat ze eigenlijk heel erg bang was voor haar toenmalige vriend en eigenlijk weg wilde, maar dat niet durfde of niet kon. Maar dat rijmt eigenlijk niet met die onderschepte chatberichten die ook in het dossier zitten van deze zaak. Daaruit komt meer een beeld naar voren van een vrouw die stapelgek was op haar vriend en om hem maar bij haar te houden niet alleen zichzelf aanbood, maar ook haar 2 dochters.
Nou, morgen is er nog een dag, dan wordt het pleidooi gedaan door de advocaat en dan zullen we ook de andere kant van het verhaal horen. Dankjewel, Mercy. In ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen liggen geen besmettelijke coronapatiënten meer. Dus de beschermende kleding is daar niet langer nodig. Er liggen nog wel 2 patiënten die behandeld worden aan de naweeën van een coronabesmetting. Maar zij zijn niet meer besmettelijk voor anderen. Een heugelijke dag dus. Dat is na een enorme golf of golven die hebben we gehad echt een prachtige dag. Wat betekent dat voor jullie allemaal hier in het ziekenhuis? Ja, dat we gewoon doorgaan met waar we goed in zijn en dat is de beste zorg leveren. Want nu 0 wil niet zeggen dat we over een uurtje niet misschien weer een patiënt hebben met COVID. Dus we blijven alert. En regels zoals het dragen van een mondkapje en 1,5 meter afstand houden blijven van kracht. In het ADRZ in Goes liggen momenteel nog 5 coronapatiënten. Je kunt nu al bodemcultuurmosselen eten. En dat is 3 weken eerder dan gepland. Ik sprak 2 mosselkwekers in de afgelopen dagen. De een zat 30 jaar in het vak en de ander 45 jaar. En beide konden bevestigen dat ze dit nog nooit hebben meegemaakt. 7 juli is de officiële start van het seizoen. Vanaf die dag liggen ze in de winkels. Maar in restaurants ligt het Zeeuwse goud dus deze week al op de borden. Als alles eerder is, als die mosselen gewoon liggen te roepen van oogst mij, ja, dan moet je ook de flexibiliteit kunnen hebben om wat eerder te starten. Waarom de mosselen dit jaar eerder volgroeid zijn en klaar voor consumptie wordt nog onderzocht. Het heeft misschien te maken met de vele regen. Roompot heeft een grote slag geslagen. Het recreatiebedrijf uit Goes gaat concurrent Landal Green Parks overnemen. En daardoor krijgt Roompot er in één klap 100 vakantieparken bij. En daar praat ik verder over met verslaggever Remy Oppeneer. Ja, dat is een flinke overname. Ja, dat kun je wel zeggen. Als we aan vakantieparken denken in Nederland, er zijn eigenlijk 3 grote spelers. Centerparks, Landal en Roompot. Ja, en die laatste 2 die worden nu allebei eigendom van Roompot. Dat is een grote verschuiving in de branche. Ja, nou is Roompot ambitieus. Ze hebben de afgelopen jaren al vaker overnames aangekondigd. Dit past daarin. Ja, absoluut. Ze hebben als grote doel eigenlijk marktleider te worden in Europa. Dus dit is iets wat gewoon heel erg bij hun ambities past. En als je dan kijkt of ze de grootste al zijn, dat is nog moeilijk te zeggen. Het zal niet veel schelen. En anders zeggen ze, dan worden het binnen een paar jaar. En de grote vraag is natuurlijk, wat gaan de gasten merken van die overname van Landal door Roompot? Ik denk dat de gasten vooral zullen merken dat ze op één platform, en dat zal misschien de Landal-website zijn of de Roompot-website of op allebei, namelijk een heel breed aanbod zullen vinden. En dat kan zowel het weekendje weg zijn met de kids, als namelijk de familie, het familiebezoek of de grote familievakantie met de kleinkinderen erbij. In totaal heeft Roompot straks ongeveer 300 parken in 11 landen in het assortiment. Of de naam Landal of misschien wel de naam Roompot gaat verdwijnen, is nog niet bekend. Daar hebben we vandaag geen antwoord op. We weten dat Landal een heel sterk merk is, namelijk heel duurzaam ook is en heel trouwe gasten hebben die zowel van Landal Green Parks houden, maar ook van Bollo. En omgekeerd hebben wij heel trouwe gasten en zeker die internationaal ook gegroeid zijn. Steeds meer internationale gasten die we aantrekken. En voor beide of voor alles valt wat te zeggen. We zullen die tijd gebruiken om daar wijs mee om te springen en op een dag valt daar wel een beslissing om. Het hoofdkantoor van Roompot blijft wel gewoon in Goes. Ja, in totaal vallen straks 27 parken in Zeeland onder Roompot. Moeten we bang zijn voor een monopolie in Zeeland? Nee, dat nog niet. Als je kijkt naar de hoeveelheid grotere vakantieparken die er zijn, dat zijn er 52. Dus ongeveer de helft is in de handen van Roompot. De toekomst van Roompot ligt ook echt in Europa. En dat is ook een van de redenen dat ze Landal hebben overgenomen. Europese groei. Daarnaast moet de Europese Commissie ook nog kijken of deze fusie of overname door mag gaan. Zij moeten er officieel toestemming aan geven. Maar volgens Roompot is dat eigenlijk een formaliteit. Ja, en wat we natuurlijk allemaal willen weten, hoeveel kost dat nou om Landal over te nemen? Ja, dat is een groot mysterie. Bij dit soort overnames wordt dat eigenlijk nooit bekendgemaakt. Dus ook nu blijft dat heel erg goed geheim. Oké, dat is jammer. Dankjewel. Compenseer Zeeland met goed openbaar vervoer. Dat schreef de 16-jarige Stijn uit Breskens ruim een jaar geleden aan Mark Rutte. Een paar dagen later stond hij zelfs oog in oog met de premier. Nu blikken we met hem terug. Is er iets van terechtgekomen? Ik denk dat het toch het belangrijkste is dat de bestuurlijke organen in Zeeland echt aan de bel trekken. Want die komen het snelst in contact met de ministeries en de Tweede Kamer.
Hij praat al als een politicus. Een jaar geleden schreef Stijn van Oosterbrugge uit Breskens deze brief aan toenmalig premier Rutte. Compenseer Zeeland met goed openbaar vervoer. Vooral een snelle en natuurlijk schone verbinding van en door Zeeland zou een goede compensatie zijn. Na die brief kreeg Stijn de kans om Rutte toe te spreken in Vlissingen. Overhandigde hem ook persoonlijk de brief en kreeg de toezegging van de premier dat hij nog een keer langs zou komen op het Scheldemond College om Stijn te ontmoeten voor hij klaar is met school. Ik denk niet dat er een andere mogelijkheid was om met Rutte in contact te komen. Dus ik vind dat ik ben er eigenlijk heel tevreden mee. Maar als het gaat om de punten die Stijn van Oosterbrugge aandroeg, vindt hij zelf dat er met de uitwerking daarvan nog weinig is gedaan. Ja, die moet nog wel komen. Dat zou iets worden voor het nieuwe kabinet en misschien ook een stevige inzet vergen van de provinciale staten en de gemeenten in Zeeland om toch extra aan de bel te trekken in Den Haag. Dat is wel echt ook jouw oproep? Ja, zeker. Want als wij niks vragen, gaat er ook niks gebeuren. Zeeland heeft nu een jaar later de toezegging dat er een vaste intercity komt met de Randstad. Maar dat is volgens Stijn niet genoeg. Dit is een mooi begin wat mij betreft. Maar er is echt nog veel meer mogelijk in Zeeland. Want wat is er volgens jou nodig? Nou, een goede bereikbaarheid van heel Zeeland als we willen concurreren met de Randstad. Waar loop jij nou nog tegenaan als het gaat om goede bereikbaarheid? Nou, ik woon zelf in Breskens. Ik ga elke dag naar het Scheldemond in Vlissingen. Dus dan zou het fijn zijn dat er ook een goede veerverbinding is tussen Breskens en Vlissingen. Voor de eigen bevolking in het winterseizoen is het niet al te best, 1 keer per uur. En ook de middagspits en de ochtendspits is er ook maar 1 per uur. Dus het kan zijn dat je lang moet wachten op school voordat je echt les krijgt. Stijn van Oosterbrugge hoopt dat vooral dat laatste nog gaat veranderen voor hij over 2 jaar klaar is met het VWO. En hij hoopt dat Rutte zijn belofte nakomt. In een reactie laat de woordvoerder van de demissionair premier weten dat er gezocht wordt naar een datum en dat Rutte nog steeds van plan is om langs te komen. Vanmorgen regenachtig, vanmiddag wisselden zon en wolken elkaar af. Het werd niet zo warm als voorspeld, het was 25 tot 28 graden. Vanavond en vannacht wordt het wel echt benauwd en neemt de kans op onweer toe. Morgen verspreid over de dag regen- en onweersbuien en er kan zelfs wat hagel vallen. Ja, vanavond speelt het Nederlands elftal zijn tweede wedstrijd op het EK. Onder de supporters in het stadion ook 4 mannen uit Kloetingen. En die zullen veel bekijks hebben gehad onderweg naar Amsterdam. Wij houden er wel van om een beetje fanatiek die voetbalwedstrijden te beleven. En niet gewoon in eigen kleding achter de tv te kruipen. Maar gewoon er echt wat van te maken met z'n allen. Nou, als je dan onderweg met zo'n auto rijdt, 200 kilometer lang, wordt alleen maar getoeterd en gezwaaid. En het is gewoon super gezellig. Jongens, even een vraagje aan jullie. Hoe belangrijk en hoe graag willen we met z'n allen dat Nederland kampioen wordt? Zelfs nuchtere Zeeuwen gaan gekke dingen doen tijdens een EK. Maar ik hoop natuurlijk ook dat ze winnen vanavond en ik ga zo ook eens even iets oranjes aantrekken. Een fijne avond.